gespeeld door de Zwalkers. De Zwalkers met het Friese volkslied, dames en heren. En voordat we zo dadelijk beginnen, hebben we een jubileum, want hij speelt met nummer 5 in de selectie van Heerenveen. En vandaag speelt hij zijn 100ste competitiewedstrijd voor Heerenveen. P.J. van Anholt. En P.J. krijgt even iets moois vanuit de handen van Marcel Allema van de supportersvereniging Veerven. In ieder geval de bloemen en een mooie canvas voor hem om op te hangen in zijn kamer, want het is toch wel een mooie